Welkom aan de oevers van het Veersemeer. We zijn vandaag in Wolvaartsdijk voor de tweede aflevering van de serie Tim van Elderen, de Orgels van Zeeland. Wij gaan zo meteen naar de Nicolauskerk, hier net over de dijk op het dorp, om daar het prachtige Van Dam-orgel te bespelen en een hele mooie en iets wat bijzondere kerk te bekijken. Ik wens u veel kijkplezier. Goedemorgen Jan. Goedemorgen Tim. Wat heb jij een mooi pareltje uitgekozen. René staat al op ons te wachten. Nou, we staan hier in een heel mooie kerk, in de Nicolauskerk in Wolvaartsdijk. En er is iemand bij me komen staan en die weet er heel veel van. En die gaat dat uitleggen. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben René Nijssen. En René, wat is jouw functie hier zo in deze mooie kerk? Ik ben hier organist. Of een van de organisten. Oh ja, en dan een beetje over de historie van de kerk. Hoe komt het aan zijn naam eigenlijk? Nicolaus, ja, dat is al vanaf de middeleeuwen, want hier heeft vroeger een katholieke kerk gestaan. En deze kerk is in 1861 gebouwd. Er is toen een prijsvraag uitgeschreven onder architecten. Een architectenbureau Hanna uit Amsterdam heeft deze kerk ontworpen. Het is een neo-Byzantijnse stijl, een witte kerk met 11 loges. En bij de renovatie 8 jaar terug is een deel van de banken moeten blijven staan om de boogvorm van de kerk goed weer te geven. René, behalve diensten zijn er natuurlijk ook andere activiteiten. Kun je die even benoemen? Hier worden ook concerten georganiseerd, ook exposities, want we zien allerlei schilderijen en om de zoveel maanden is er een nieuwe expositie. En omdat de kerk natuurlijk nu een flexibel interieur heeft, ja, zijn er meer dingen mogelijk. Er zijn natuurlijk uitvaarten en ook af en toe bruiloften. Ook vanuit andere plaatsen wordt de kerk gewoon gehuurd om hier de bruiloftsdienst te doen. Omdat het natuurlijk sfeer heeft, zo'n oude kerk. Wat heel bijzonder is de preekstoel. Want er zitten 11 soorten fineren op. Dus dat is, ja. En het orgel is natuurlijk ook heel bijzonder. Nou, het orgel is gebouwd door de bekende firma Van Dam uit Leeuwarden in 1904. Het is een romantisch orgel. Hier in de watersnoodramp heeft hier in de kerk zelf geen water gestaan. Ze hadden toen een nieuw orgel kunnen krijgen, maar gelukkig is dat nooit gebeurd. En we genieten nog elke zondag van dit instrument. Nou, ik denk dat Tim al staat te popelen om het orgel te bespelen. En bedankt voor de gastvrijheid, hè. Welkom op de orgelbank van het Van Dam-orgel. Ik ga u meenemen op een tour langs veelgebruikte registercombinaties. De eerste is natuurlijk dat strijkerkoor. Dus alle strijkers tezamen, allemaal 8 voetjes, geeft dit prachtige geluid. Nou, dat kan natuurlijk echter worden gemaakt door de tremulant. Geeft een zeer variërend geluid. Maakt het allemaal een beetje zweverig. Dat geheel kan afgemaakt worden door die saliciet 4-voet en die piccolo. Dan zingt het wat meer en kan men er misschien nog zelfs ook wel een gemeente op begeleiden. Dan op het hoofdwerk hebben wij natuurlijk een plenum. Dat is gewoon een prestant 8 voet. Samen met een octaaf, een kwint en een octaaf 2 voet. Nou, daar zetten we een mixtuur bij. Dan krijgen we weer dat typische orgelgeluid waar ik het over had vorige week. Maar dit hoofdwerk bevat niet zomaar een plenum, het bevat een plenum met, zoals het ook wel genoemd wordt. Grappend natuurlijk. Een violoncel erbij en een bardon 16. Dus die bardon is een octaaf lager, die geeft een heel diep mooi geluid. Nog een 8 voet en een 4 voet fluit. En daarmee eindigt het geheel. Ik hoop dat u al deze elementen ook terug zal zien.
Jan, wat vond je ervan? Nou, dankjewel. Het was een pareltje in deze kerk. Prachtig. Nou, dat hoop ik. Dan rest mij nog om de kijkers een hele goede verdere avond toe te wensen. En een week of misschien 2 tot aan de volgende aflevering. Ik hoop dat u tot nu toe genoten hebt van deze serie. En hoop dat u ook de volgende aflevering weer zal bekijken.